En de bekende zanger en ondernemer Henry Seder is vanmorgen heen gegaan. Hij overleed in Nederland na geruime tijd ernstig ziek te zijn geweest. Onlangs op 2 maart werd er een speciaal eerbetoon voor hem gehouden. Seder is ook door de president onderscheiden. In zijn jonge jaren heeft diverse songfestivals gewonnen. Hij was een van de voorzangers van Sukru Sani, de legendarische Kawina-band van de 80er en 90er jaren. Als ondernemer heeft Seder onder meer het eethuis Amarantas opgericht, waar hij zelf diverse Surinaamse menus bereidde. In Amarantas werden ook muziekavonden gehouden, waar menig jong talent is ontdekt. Seder was oprichter van het beveiligingsbedrijf Brotherhood. Hij wordt op dinsdag 4 april in Nederland begraven. Henry Seder is 53 jaar oud geworden.